We zijn hier een buildering aan het doen. En buildering is eigenlijk een beetje, ja, dat is eigenlijk klimmen of boulderen, maar dan op gebouwen. Normaal doe je dat in een klimhal of op een rots. Maar hier zijn we eens gaan proberen hoe de kerk eigenlijk zich leent voor de buildering. En ja, we hebben dan dit is een beetje ontstaan vanuit de gedachte, oké, we willen graag klimmen, we willen graag boulderen. Maar als je dat in Nederland hier in de omgeving wil doen, zit je altijd in een klimhal. En als je buiten wil, dan moet je altijd een heel eind rijden. Dan ga je naar de Ardennen of naar Luxemburg of nog verder. Overal in Europa kun je het wel doen, maar niet zo dicht bij huis. En daarom is dit eigenlijk ontstaan als iets wat dicht bij huis is. Waar je lekker een avondje naar buiten kan en supergezellig en allerlei uitdagingen zoeken. Mag het? Heb ik nog nooit aan iemand gevraagd. Hier begin je hier. En dan gaan we heel rustig die kant op. En aan het einde moet je sneller maken, want dan begin je te kiepen. En dan moet je echt weer zo paf tegen. Lukt het een beetje? Een heel klein beetje. Wat vind je ervan? Ik vind het wel leuk. Moeilijk? Allee, succes. Dank u wel. En wat vind je ervan? Leuk, uitdagend soms, maar en de randjes zijn af en toe een beetje spits. Dus je vingers doen pijn. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, dan denk je dat je een goede hebt en dan snij je gewoon je hele vingers open. Leuker dan binnenklimmen. Ja, dat wel. Ja, het is niemand anders heeft het voor je gemaakt om het zo te klimmen. Dus het is een beetje lastiger. Je moet zelf je stappen bedenken nu. Dus het is een beetje uitdagend. Is het gevaarlijk? Het kan wel gevaarlijk zijn als je niet goed oplet of als je echt door je eigen grenzen heen gaat van wat je kan. En ook als er niemand beneden staat en het op te letten met zo'n valmat, dan kan het wel gevaarlijk zijn. Maar je kunt overal uitdagingen vinden. En in die zin kan het voor mij nog steeds een hele grote uitdaging zijn, ook qua moeilijkheid. En aan de andere kant is het soms ook gewoon leuk om ergens op te klimmen, omdat het er gewoon super cool uitziet natuurlijk. Of omdat het gebouw gewoon zo mooi is en zo'n geschiedenis heeft en dat je dan denkt, kan ik een klein stukje daarvan zijn of zo. Het voelt een beetje anders dan gewoon boulderen. Maar in die zin kun je er ook wel andere soortige uitdagingen uithalen. We zijn net begonnen met hier op een richel een balansoefeningetje te doen. Waar we ook een beetje op veiligheid letten dan. En zodat, het gaat dan met name om met elkaar spotten. En daarna gaan we gewoon aan de slag. En wat ik ze dan ook probeer te inspireren, niet per se leren, maar meer inspireren, is om een keer met andere ogen door de stad te lopen en met een andere blik te kijken naar al die gebouwen die er omheen staan. En kijken of je daar nog meer mee kan doen dan waar ze eigenlijk voor bedoeld zijn.